Ik ben Femke Huisman, ik ben 30 jaar oud en ik doe mee aan de sterkste vrouw van de wereld. Ik had eigenlijk eerst een knieblessure waardoor ik niet meer kon voetballen. En toen ben ik eigenlijk de fitness ingerold. En na een tijdje fitnessen dacht ik van ik wil toch wel wat meer uitdaging. En toen heb ik eigenlijk personal training ben ik gaan volgen bij Alex Monen, de voormalig sterkste man van Nederland. Ja, en zo ben ik eigenlijk een beetje in het wereldje gerold. Ik had eigenlijk niet direct op de planning om hier aan mee te doen, maar door mijn deelname aan de sterkste vrouw van Europa ben ik eigenlijk gekwalificeerd door die wedstrijd. Ja, en toen vond ik het wel zo'n mooie kans dat ik dacht, dat laat ik niet aan mij voorbij gaan. Volgens mij doen er 25 dames mee. Ik denk dat ik wel een goede conditie heb ten opzichte van wat andere dames wellicht. Dat die ook wat zwaarder en wat groter zijn, dus ik hoop dat ik daar mijn voordeel uit mag halen. De wedstrijd bestaat uit 3 dagen. Iedere dag zijn er 2 events. Zoals bijvoorbeeld een deadlift ladder. Dan doe je eigenlijk 5 gewichten, moet je dan zo snel mogelijk omhoog tillen. Of rennen met zandzakken en het trekken van een slee. Dus eigenlijk best wel divers. Hoeveel kilo is het zwaarste wat je ooit hebt kunnen tillen? Mijn deadlift record staat op 230 kilo. Dus dat is best wel wat.